Wij zijn hier in PortAventura World, thuisbasis van 2 van de allersnelste lanceerachtbanen van Europa. En wij beantwoorden hier de vraag, hoe werkt een lanceerachtbaan? Een van de meest gestelde vragen online aan ons is, hoe werkt een lanceerachtbaan en waar kunnen we dat nu beter doen dan hier in het zonnige PortAventura World? Ja, hier op de achtergrond zie je eigenlijk de 2 snelste lanceerachtbanen van Europa. Beide hebben heel veel gelijkenissen. Ze worden gelanceerd naar enorme snelheden, maar er is één groot verschil. Ja, en dat heeft alles te maken met het type lancering. Furious Baco maakt gebruik van een zogenaamde hydraulische lancering, terwijl Red Force, die is nieuwer, maakt gebruik van een lineaire synchroonmotor, oftewel LSM. Waar is het nou precies ontstaan? Ja, dat is eind jaren 70 geweest met Arrow en Schwarzkopf. Die zijn gaan kijken naar een veel spannender begin van een achtbaanritje dan de traditionele lifthill. En dat waren traditionele systemen, zoals vallende gewichten en vliegwielen. In de jaren 90 heeft Premier met Flight of Fear voor het eerst een magnetisch systeem geïntroduceerd. En pas daarna zijn echt grote stappen gemaakt, met name door Intamin, de bouwer van deze 2 toppers, met hydraulische systemen en later ook met LSM-systemen, lineaire synchroonmotoren. Voordat je verder gaat, misschien moet je heel even stoppen bij dat hydraulische systeem, want daar zijn heel veel records mee gepakt. Ja, inderdaad. Als we echt kijken naar de achtbanen die lang de titel hebben gehad van snelste en hoogste achtbaan. Dat zijn allemaal lanceerachtbanen van Intamin met zo'n hydraulisch systeem. Top Thrill Dragster, King Dakar en meer recent natuurlijk Formula Rossa in Ferrari World. Dus dat hydraulische systeem, dat heeft echt een enorme boost gegeven aan de records en de snelheden van lanceerachtbanen. Toch zien we ze steeds minder, want Red Force hierachter, op dit moment de snelste en hoogste achtbaan van Europa, die maakt gebruik van een magnetische lancering. Dus daar is wel iets veranderd. Ja, daar is echt wel een ontzettende ontwikkeling geweest in die LSM-systemen. Ten tijde van Furious Baco waren die LSM-technieken nog niet zo ver ontwikkeld. Het vereist enorm veel stappen op het gebied van de regeltechniek en de aansturing. En je moet ook de hele tijd heel precies meten waar de trein is en wat de snelheid van de trein is. Ja, en toen Furious Baco werd gebouwd, toen waren die technieken nog niet zo ver ontwikkeld als nu. Dus daarom heeft Baco een hydraulisch systeem en maakt Red Force gebruik van een magnetisch systeem. En dat is eigenlijk ook een veel betrouwbarer manier van een achtbaan lanceren. Nu heb ik ze allebei gedaan. Furious Baco en Red Force. En ik moet je toch heel eerlijk zeggen, Furious Baco is voor mij vele malen heftiger dan Red Force. Ja, om iets te kunnen zeggen over hoe heftig een lancering is, moet je eigenlijk kijken naar de versnelling van de lancering. Furious Baco lanceert naar 135 km per uur in 3,5 seconden. Red Force lanceert tot 180 km per uur, veel sneller, maar die doet daar ook 5 seconden over. Nou, als je die 2 op elkaar deelt, dan kom je erachter dat Red Force ongeveer met 1G lanceert en Furious Baco net iets hoger, 1,1G. Dus het is ook echt zo dat dat de heftigste lancering is. Nou, weet je wat, dan zou ik voordat we gaan kijken dus bij Furious Baco, prachtige machine. En daarna gaan we naar achter, naar Red Force, om goed dat verschil te kunnen laten zien. Furious Baco es una atracción de la marca, bueno, del fabricante Intamin. Es un acelerador, no es una roller coaster en sí, que sube por gravedad. Es un acelerador que de 0 a 135 km por hora los cogen en unos 3 segundos. Bueno, en sí esta atracción es un acelerador. Se posiciona en la estación hasta el sistema, bueno, hasta el lanzamiento, que es el launch, que va impulsada por un catch car. El tren tiene una uña que engancha el catch car
y este va proporcionado por el sistema hidráulico, que es el sistema hidráulico está compuesto por un tanque de aceite con unos compensadores de nitrógeno, que esto lo que hace es comprimir el aceite a unas válvulas, que estas válvulas al final se abren y manda el aceite a la presión al motor, que este motor está enganchado a una corona y esta corona es el que hace arrastrar el cable, que es el sistema de lanzamiento del tren. Ja, en dit is dan de lanceerinstallatie van Furious Baco. Hij bestaat uit een aantal delen en we lopen hem allemaal stuk voor stuk langs. Maar eigenlijk begint het bij dit stuk, want dit is de catchcar. Ja, hoe werkt dat nou? Onderaan de trein zit een haak en die haakt precies in op dit gedeelte van de catchcar. Je kunt het zien als een kettinglift. Alleen hier is geen liftinstallatie, maar natuurlijk een enorme lange lanceerstrook. Op het moment dat de trein hier komt aanrijden, wordt hij met de sensoren precies gepositioneerd, zodat de haak echt feilloos in dit gedeelte haakt. Wat daar wel belangrijk van is dat dus die lanceerstrook goed tegen die haak aanstaat. Er mag absoluut geen speling plaatsvinden, want anders krijg je die enorme klap op die hele installatie. En om daarvoor te zorgen, merk je dus net voor de lancering dat de trein een beetje naar voren en naar achteren gaat. Puur en alleen om die haak te laten aansluiten op deze rode catchcar. De trein heeft uiteindelijk een topsnelheid van 135 km per uur en dat bereikt hij ongeveer op 2/3 van de launch track. Het laatste gedeelte is puur ter controle, zodat hij de snelheid houdt. De trein gaat 135 km per uur, nou die gaat wel, maar ja, die catchcar die moet je natuurlijk weer opvangen aan het einde van die lanceerstrook. En daarom zit vanaf 2/3 van de lanceerstrook ook magneetremmen voor de catchcar. En je kunt dus, als je heel goed kijkt, al die koperen platen ook zien en die vangen dus puur en alleen de snelheid op van de catchcar. En dit is dan het einde van die lanceerstrook. De catchcar komt tot stilstand. De trein is inmiddels al heel ver op de baan. Ja, en dan kan hij natuurlijk terug. En wat je hier ziet is hoeveel bewegende onderdelen er nodig zijn om deze lancering mogelijk te maken. Je hebt eigenlijk al 2 kabels nodig die de catchcar naar voren trekken. Je hebt een kabel nodig die hem terugtrekt. Ja, en al die kabels die gaan naar het hydraulische hok. En als het goed is staat Jurnan daar klaar voor de uitleg. Ja, en dan staan we hier in het hart van Furious Baco, het motorhuis. Het is een gigantische ruimte met heel veel techniek. Het is een enorme herrie en dat komt door deze pompen hierachter. Die zijn hydraulische vloeistof aan het verpompen in de bovenste cilinders. Daar wordt langzaam maar zeker stikstof onder hele hoge druk gebracht. 275 bar. Dus die stikstof zit enorm samengepakt. Tijdens een lancering gaan er aan de achterkant kleppen open, zodat de hydraulische vloeistof eruit kan. Die wordt door die stikstof, door al die slangen, vervolgens verpompt, verplaatst. Dat gebeurt allemaal, dat komt allemaal samen hier in het centrale gedeelte. En de stroming van de vloeistof wordt daar omgezet in een rotatie. En die rotatie die zit aan de achterkant van deze ruimte, verbonden met de haspel, waar die staalkabel uiteindelijk heel hard wordt opgerold. En dat gebeurt dus allemaal hier in deze ruimte, een gigantische installatie om die trein in beweging te krijgen. La peculiaridad de esta atracción es que tiene un mantenimiento muy costoso, porque es una atracción que en el parque, para mí, es de la que más mecánica tiene. Es una atracción que la parte hidráulica nos da mucha faena, hay muchos componentes de tuberías, cables, que eso es muy costoso y tiene un mantenimiento pues, menos asequible, digamos. Entonces, los cables, el catchcar tiene 2 tiros de cable y 1 de reenvío. Esos 2 tiros de cable se cambian cada 25.000 ciclos. Normalmente el fabricante nos dice a 50.000, pero nosotros por preventivo los cambiamos antes. Y por eso también es muy costoso, porque los cables son muy costosos. Aparte, el tema del aceite, también consume mucho aceite. Son 10.000 litros que tiene el tanque
y cada año se renueva el aceite. Muy costoso. PortAventura World is not just a park, which is PortAventura Park, it's a resort that complements the entertainment from many different points of views. We have 3 different parks, the main park, which is PortAventura Park, that opened in 1995. We have also Ferrari Land, which is our 3rd theme park that opened in 2017. It's based on the iconic brand Ferrari. And also we have the water park that opened in 2002, which is called Caribe Aquatic Park, and it's plenty of slides and water pools, and also complements the experience on the summer days. So when PortAventura created Furious Baco, he was looking for a new thrill experience. At that point, only Dragon Khan, Huracan Condor and Stampida were the thrilling adrenaline rides. And for that reason, it was the customer demands more thrill experiences. For that reason, we contacted Intamin. At that moment, Furious Baco, we wanted to innovate not only on the type of experience, a really fast roller coaster, but also on the type of ride by itself and how the customers position itself towards the track. So for that reason, it was a Wing Rider roller coaster with a one-of-a-kind acceleration, which is the hydraulic roller coaster that was on the state of the art at that moment. In 2017, when we increased our park, our resort actually, with the third park, we chose Ferrari as a brand. But every single park needs to have a signature ride, obviously. In our case, and knowing that Ferrari is really related to speed, we wanted to create a really high adrenaline ride based on speed, but also in terms of height. The difference with Furious Baco is that the technology advanced over the years, and 10 years later, the hydraulic launch system doesn't exist anymore. So Intamin, the creator of the ride, the manufacturer of the ride, decided to move to a LSM system. And right now, what we have here is the most powerful LSM roller coaster on Earth. Ja, het komt niet heel vaak voor dat je op een van de snelste en hoogste achtbanen van de wereld mag staan. 112 meter hoog is dit ding. Ja, in tegenstelling tot Furious Baco gebruiken ze hier geen hydraulische lancering om daarboven te geraken. Ze gebruiken magneten, of beter gezegd statoren. Ja, om precies te zijn zijn dit er 168. En eigenlijk zijn dit allemaal kleine motoren, zoals je zou kunnen zeggen. Ja, ook niet helemaal. Dit zijn eigenlijk een soort van magneten. Nou, wat gebeurt hier nou in? Hierin zitten 3 lussen, 3 spoelen. Door middel van een elektrisch veld wat hierin ontstaat, ontstaat er ook weer een magnetisch veld. En de permanente magneten onder de trein die worden dus aangetrokken en weggestoten. En dat gebeurt allemaal in dit magische blok, zou je kunnen zeggen. En omdat het allemaal is onderverdeeld in losse blokjes, kunnen ze dus per blok hier de snelheid aansturen. Características principales del Red Force son que es una montaña rusa de un sistema de lanzamiento LSM. Ahora mismo es de las únicas que está funcionando activamente, siendo la más alta de Europa, con ese tipo de lanzamiento. Entonces, el principal sistema de lanzamiento que se utiliza es la parte eléctrica para conseguir que el tren llegue a la parte más alta de la montaña y luego bajar. Entonces, el recorrido es muy simple, simplemente hay el lanzamiento del tren,
que es lo que viene a intentar simular lo que sería un Fórmula 1, yendo más con la temática de Ferrari, que sería el parque donde estamos ahora mismo. Entonces el tren sale disparado y luego hace toda la vuelta por encima del top, como podemos ver, y luego ya llega a la parte de frenos, que es donde nos encontramos ahora mismo. Je wil natuurlijk wel een beetje weten hoe snel die trein gaat. Daarom zitten er tussen die statoren deze witte blokjes. Dat zijn eigenlijk de sensoren. Wil je de trein nu iets sneller laten gaan, dan pomp je eigenlijk wat meer stroom in die statoren, waardoor dat magnetisch veld sterker wordt. Wil je hem ietsje langzamer laten gaan, dan verminder je gewoon de hoeveelheid stroom. Dat is eigenlijk een beetje de werking van zogenaamd LSM-systeem. Je houdt het synchroon met de snelheid van de trein. De minimale en de maximale snelheid waarmee de trein op de top moet zijn, is vrij klein. Het kan best wel zijn, want we zitten hier vlak bij de zee, dat er wat tegenwind komt. Ja, dan haalt de trein de top niet. Is er overigens niet zo heel veel aan de hand, want deze statoren die zijn ook in staat om te remmen. Check even de video van Helix, dan hebben we het over eddy current. Daarom zie je ook nog wat extra platen tussen die statoren staan. Dat zijn geen motoren, maar dat zijn eigenlijk extra remmen om ervoor te zorgen dat de trein sneller stilstaat dan de bedoeling is. Want ja, veiligheid gaat ook hier in PortAventura altijd voorop. Die lanceerstrook is dus maar liefst 165 meter lang en ja, je denkt eigenlijk, waarom is dit niet gewoon één hele lange magneet? Waarom zou je al die losse blokken gaan maken? Ja, daar hebben ze wel over nagedacht. Heel simpel antwoord. Als je een hele magneet aan moet zetten, dan kost dat natuurlijk heel veel stroom. En nu kunnen ze eigenlijk door de LSM-techniek gewoon elk blok apart aansturen. Op het moment dat de trein hier is geweest, dan gaan deze statoren ook gewoon weer uit. Ja, dat scheelt natuurlijk een hele hoop energie. Maar er is nog wat. Namelijk, hoe langer zo'n stator aanstaat, hoe warmer die wordt. En je moet deze dingen dus wel heel erg koelen, zeker hier in het warme Spanje. Aan het begin van de lanceerstrook worden deze statoren gekoeld met water, speciaal water. Dat gebeurt door middel van koelkanalen in die stator. Nou, waarom is dat zo van belang om deze statoren te koelen? Ja, hoe langer ze worden gebruikt, hoe warmer die spoelen daarin worden. En omdat aan het begin van de lanceerstrook die trein nog een lage energie heeft, nog weinig snelheid, worden die statoren wel intensief gebruikt. Eigenlijk veel langer. Aan het einde van de lanceerstrook zijn die treinen natuurlijk al op flinke snelheid en wordt zo'n blok relatief kort gebruikt. Daarom kunnen ze vanaf het tweede gedeelte van de lanceerstrook alles koelen met lucht. Die statoren worden ontzettend warm, maar die magneten onder de trein, ja, die worden ook heel erg warm. Dus die moeten elke keer gekoeld worden. En dat doen ze hier zo in het station. Dit zijn eigenlijk gewoon simpele waterkoelingen die de magneten onder de trein na elk ritje even nat spuiten en dus koelen. Om de krachten goed te kunnen opvangen, je hebt namelijk een voorwaartse kracht van de trein en een tegenwaartse kracht van de lanceerstrook, ja, moet je dat natuurlijk wel op de trek goed kunnen opvangen. En dat doen ze door middel van deze veer. Die zit aan het begin van de lanceerstrook en die zorgt ervoor dat je een beetje speling hebt met al die krachten. Wel handig. Dan staan we hier in het hart van Red Force, het motorhuis. En je ziet meteen dat het er totaal anders uitziet dan bij Furious Baco. Het is hier veel meer elektrotechniek. Het begint allemaal hier. In deze kast zit een grote PLC die verantwoordelijk is voor de aansturing van het hele lanceersysteem. Nou, hoe werkt dat nu precies? In deze kasten vragen we eigenlijk wisselstroom van het net. En dat wordt hier omgezet lokaal in gelijkstroom. Aan deze kant van de ruimte staan allemaal supercapacitors. Dat zijn grote condensatoren die werken op die gelijkstroom. En hier wordt eigenlijk beetje bij beetje voldoende stroom opgebouwd voor een lancering. Nou, op het moment dat er een trein wordt gelanceerd, dan wordt dus alle elektriciteit die is opgeslagen in die capacitors naar deze lokale control units gestuurd. Dat zijn er 56, die staan langs de hele lanceerstrook. Hier wordt die elektriciteit op gelijkstroom weer omgezet naar een wisselstroom. En die sturen de statoren aan die hier boven op de lanceerstrook zitten. Ja, de trein van Red Force. Natuurlijk, de wielen zijn belangrijk, de beugels. Maar we hebben het hier over magneten in deze aflevering. En kijk eens, hier zie je hem zitten. Onder elke coach zit er één. Hoewel,
Dat is ook niet helemaal waar, want eigenlijk bestaat deze hele magneet uit verschillende kleinere magneten. Die zitten aan beide kanten van die lanceervin. En ongeveer om elke 10 centimeter zit een nieuwe magneet, waardoor dat hele magnetisch veld continu verstoord wordt. En ja, ik hou mijn telefoon hier niet bij, want dit is enorm krachtig. La razón por la cual diríamos que RedForce es más fácil que el Furious Baku en cuanto a términos de mantenimiento sería el desgaste de las piezas junto también a los recursos que utilizamos en ellas. Es decir, a nivel de personal de mantenimiento no necesitamos tanto personal como en el Furious Baku para mantener el sistema de lanzamiento. Aquí en el RedForce sería todo puramente eléctrico, lo que se encarga de lanzar el tren, que sería la principal diferencia con el Furious Baku. Met Furious Baku en RedForce in één resort, daar mogen we toch wel heel erg trots zijn dat we dat gewoon in ons Europa hier hebben staan. 2 van de allerspectaculairste lanceerachtbanen die ik persoonlijk ken. Ja, en dat is natuurlijk fantastisch om te laten zien hoe die verschillende lanceersystemen eigenlijk werken. En ja, dan als je het mij vraagt, kijk, ik ben natuurlijk mechanicus, werktuigbouwer, dan vind ik dat motorhuis met het stikstof, met de olie, met de pomp en dan ja, die staalkabel die dan oprolt. Ik vond dat toch wel ontzettend indrukwekkend om te zien. Ja, dat zeg jij als werktuigbouwkundige, dat snap ik. Maar ik vind het toch wel heel erg knap dat 10 jaar na de opening van Furious Baku men het record weer heeft teruggepakt met een hele mooie techniek waarvan 10 jaar daarvoor nooit was bedacht, we kunnen dat aan. En ja, als je ziet dat die snelheden waar dat wordt bereikt met die magnetisme, ik vind dat ook wel zo vet. En het is dan ook eigenlijk wel logisch dat we dat nu op alle moderne nieuwe achtbanen zien. Ja, en toch snap ik wel dat die LSM-technieken de toekomst hebben. Als je ziet hoeveel bewegende onderdelen en verschillende componenten er in zo'n hydraulisch systeem zitten, als je dat allemaal kunt vervangen door een elektromagnetisch systeem, ja, dat scheelt enorm veel tijd, maar ook kosten voor de technici.